in het Stadspark van Ouwendijk. Werd de finale gespeeld van de Tilburg Street League. Dit evenement stimuleert sport, respect en sociaal contact in Tilburgse wijken. En is een samenwerking van Stichting Breeburg en Tiwos. 5 teams vertegenwoordigen iedere stadsdeel. De presentatie was in handen van de Brabo-neger. Doelstelling is eigenlijk om jongeren van heel Tilburg op een sportieve en maatschappelijke opdrachten te laten spelen en verschillende, die, zoals ik zei, maatschappelijke opdrachten uitvoeren. Dus in combinatie van... Wat zijn precies die opdrachten? Nou, dan mochten ze zelf kiezen. We hebben een paar, als werkgroep hebben we een paar opdrachten genoemd. Met name zoals op bezoek bij een bejaardenhuis om mobiele telefoons uit te leggen of diner uit te delen. Tot en met schoonmaak van het veld. Dan mochten ze zelf kiezen. Kunnen ze daar ook punten mee verdienen? Absoluut. De bedoeling is ook dat de teams die dat doen, ze zijn verplicht om 2 opdrachten uit te voeren. En met de mogelijkheid tot een derde extra opdracht om puntjes eventueel bij te verdienen in geval dat ze wat wedstrijden hebben verloren. Heeft u er veel vertrouwen in deze jongens? Ja, zeker. Deze jongens, kijk, het is niet alleen voetbalkunst. Het is ook een kwestie van hoe je gedraagt binnen het team. Of je ook als teamverband kunt spelen. Want een heel goede speler die alleen individueel speelt, daar heb je niet zoveel aan. Want dan raakt hij gefrustreerd op de anderen. Nee, je moet ook een teamspeler kunnen zijn. Dus ik heb zeker vertrouwen in de jongens. Na die Jean-Paul en je kapot blij. Je pak jouw springtouw weer. Oké. 1, 2, 3, 4. Dan springen, dan springen, rusten. En doe maar rusten. Positie, 1, 2. Positie, 1, 2. Wakka, wakka. Kortom, komt het hierop neer dat het de bedoeling is om het saamhorigheidsgevoel per wijk te bevorderen? Absoluut, absoluut. Daar gaat het inderdaad om. Vizier naar rechts. Vizier naar links. Positie 1, 2. Positie 1, 2. Van Wakka. Van Wakka. U bent dus buurtsportmedewerker. Heeft u veel effect gezien bij de jongeren waarmee u heeft gewerkt? Ja, zeker. Gezien dat het bij het selecteren van het team, leer je ook jongens kennen die je nooit hebt gezien. Dat is 1. En dat zijn toch de jongens die voor de toekomst wat ouder worden, wat je de hele tijd te maken mee hebt. Dus dit is zeker een goede manier, een goede effect. Want dan, hoe kleiner je begint met de jongens, hoe meer invloed je hebt in de toekomst.